Goedemiddag, wie ben jij? David van Hermans. Dag David. Zeg David, wat heb ik nu hier in mijn handen? Een microfoon. En waarvoor dient het? Om te zingen en te dansen. Ja, goed, zeg, kan jij een liedje zingen? Ja, maar heel stoer. Een heel stoer. Wil jij dat voor mij zingen? Ik weet niet welke meer. Ah, je weet het niet meer. Of misschien Lang zal ze leven? Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de glorie. In de glorie. In de glorie. Hip hip hoera. Wauw, zeg, bravo. Zeg, en wanneer zing je zo'n liedje? Als iemand jarig is, Oh, en als er iemand jarig is, wat doe je dan allemaal? cadeautjes geven, uitnodigen. Maar uitnodigen is eigenlijk voor als de kindjes willen altijd veel spelen. Wauw, zeg, en cadeautjes. Krijg jij graag cadeautjes? Ja, Wat zou jij heel graag in jouw cadeautje hebben? een koersfiets, maar dat past niet, dat moet gewoon gekregen worden. Oh, dat past niet in een cadeautje. Nee, Zeg, en waarom een koersfiets? dan kan ik mijn papa samen goed fietsen. Papa met een koersfiets, dan kan ik met een goed of met een Fransa en goed fietsen. Wauw, zeg maar, zo'n koersfiets gaat dan niet heel snel? Ja, je hebt twee rennen, één voor en één voor achter. En ben jij niet bang dat dat zo snel gaat? Nee, Nee, zeg, en wie heeft er nog allemaal een koersfiets? onkel Kurt, mijn papa en onkel Hans. Zeg, en ken jij een echte coureur? Nee, Oh, dat kan. Zie je soms naar de koers op tv? nee. Nee? Zeg, en als je buiten gaat spelen, wat doe jij dan graag? Altijd in de zandbak en soms met mijn rokken spelen. Door dat autootje weggoeien en rokken moeten pakken. En dan geeft dat voor jou weg, moet dat weer. En wie is Rocco? Dat is die wilde hond. Is dat een hond? Oh, dat wist ik nog niet. En is dat een lieve hond? Ja, En hoe ziet die hond eruit? helemaal kletsig wit. Helemaal wit. Ja, Lijkt hem dan een beetje op een sneeuwman. ja. Dat is wel een beetje zot, hè? Wil jij nog iets vertellen, David? Nee. Oké, dankjewel. Dan heb je fantastisch goed gedaan. Tot de volgende keer. Goedemiddag, wie ben jij? Tien. Dag Lien, wat zie je er weer goed uit vandaag? Wat heb jij vanmorgen allemaal gedaan om er zo goed uit te zien? Gespeeld. En wat heb je allemaal gedaan? Met de Playmobil gespeeld. Met de Playmobil. En wat doe je daar dan allemaal mee? Ik heb een huis daarvan gebouwd. Wauw zeg. En als jij later een huis gaat bouwen, hè, wat mag er dan allemaal in jouw huis staan? Een camera. Een camera? Wat ga je daarmee doen? Als er gestarte mensen komen. Wauw zeg, dat is wel een goed idee. Hè? En wat zou je nog willen aan jouw huis? Speelgoed. Ja, zeg, als jij een grote mevrouw bent, zou je dan nog graag speelgoed hebben, denk je? Nee. Wat hebben grote mevrouwen dan wel nodig? Heel veel dingen voor te koken. Voor te koken. Zeg, en als jij zelf mag kiezen, wat moet mama dan koken? Soep. Soep. Welke soep vind jij de lekkerste? Pompoenen. Pompoensoep. Wauw, zeg. En welke soep nog? Tomaten. Ja, goed. En wat lust jij nog heel graag? Frietjes. Frietjes. En wat eet je dan bij de frietjes? Ketchup en mayonaise. Wow, zeg. En als je frietjes eet, wie maakt die frietjes dan? De mama of de winkelmevrouw. De winkelmevrouw. Ga je soms naar de frituur? Ja. Ja, dat zijn lekkere frietjes, hè. Zeg, en onze mama, heeft die een handtas? Ja. Heb jij alles gepiept?
Wat zit er in de handtas van ons mama? Een portefeuille. En wat zit daar dan in die portefeuille? Geld. Geld, zit er veel geld in? Ja. Veel of heel veel? Heel veel. Wauw, als jij heel veel geld zou hebben, wat zou jij dan graag willen kopen voor jou? Een tv. Een tv. En welk wil je dan graag zien op tv? Het nieuws. Oei, het nieuws. En wat gaan ze allemaal vertellen op het nieuws? Dat weet ik niet. Nee, wat zou jij heel leuk nieuws vinden? Dat weet ik ook niet. Oh, dat kan. Dat is geen probleem. Zeg, en als jij buiten gaat spelen, wat doe je dan allemaal? Heel hard lopen. Ja, en ga je soms op vakantie? Ja. En waar ga je dan naartoe? Naar de zee. En wat doe je dan allemaal aan de zee? Spelen. En waar ga je dan spelen aan de zee? Met huisje. Ja, goed zo. Wil jij nog iets vertellen? Nee. Oké, dankjewel, Lien. Tot de volgende keer. Hallo. Hallo, wie ben jij? Ja, wat wil je allemaal vertellen? Ja, en heb je buiten gespeeld? Ja, ik wil spelen. En wat heb je buiten allemaal gedaan? Lopen. Moest je hardlopen? En mochten jouw vriendjes allemaal meespelen? Ja. En heb je boterhammetjes gegeten? Moet je opeten dan? Ja, en wat zat er allemaal tussen die boterhammetjes tussen? Goed zo. En kan jij een liedje zingen voor ons? Ja. Zing je eens van lang zal ze leven. Ja. Zing het maar. Ik wil niet. Weet je het niet? Dat is niet erg, hè? Zeg, en wie is jouw dikke vriend? Lies. Is Lies jouw dikke vriend? En wat doe je allemaal met Lies? Ik wil helpen. Heel goed gedaan. Dag Owen, tot de volgende keer. Dag. Goedemiddag, wie ben je? Elisa. Dag Elisa, zeg zo'n mooie naam. Wie heeft die naam voor jou gekozen? Mama. Wauw, zeg Elisa, wat doe je eigenlijk allemaal in school? Werken. En welk werk moet je dan allemaal doen? Taakjes. En welk taakje vindt je niet zo leuk? Knippen. Vind je knippen niet leuk? Dat kan, hè? En welk vind je heel leuk? Knutselen. Wauw, zeg. Zeg, en wie van de juffrouwen is een dikke vriend? Juffrouw Hanne. Wauw, zeg, wat een eer. Dat vind ik wel leuk, zeg. Zeg, en ons mama, heeft die een handtas? Ja. Heb jij al eens gepiept wat er in die handtas zit? Nee. Nog niet gepiept? Ben je niet benieuwd wat erin zit? Zeg, als jij een handtas zou hebben, wat zou je er allemaal in steken? Wel een handtas. Echt waar? Wat zit er dan allemaal in? Soms zakdoekjes. Wauw, en welke zakdoekjes zijn dat dan? Van Minima's of van Kitty. Wauw, zeg. En wat zit er nog in uw handtas? Een portefeuille. Ja? Zeg, en wat zit er dan in die portefeuille? Centen. Heb jij al centen? Ja. En een beetje of heel veel? Heel veel. Zeg, en wat ga je met die centen doen? Kopen. Wat ga je kopen? Een boek voor de broer. Een boek voor de broer. Leest jouw broer graag? Nee, ik ga dat voorlezen. Wauw, zeg. Zeg, en kan jij ook een liedje zingen voor ons? Nee. Nee, liever niet? Oké, dat kan, hè. Ik zou ook niet graag zingen in een micro. Zeg, is er nog iets dat jij wilt vertellen? Nee. Nee? Is het klaar zo?
Dank u wel om te vertellen, hè. Tot de volgende keer. Goedemiddag, wie ben jij? Julie. Dag Julie, wat heb je een mooie jas aan. Zeg, wie heeft die jas gekozen? Weet je het niet? Dat is niet erg, hè. Zeg, ik zie in uw mond, daar is precies een gaatje. Hoe komt het? Wat is er gebeurd? Ben jij gevallen? Wat is er dan gebeurd? Weet je het niet meer? Toch wel hier zo. Dat is precies iets weg. Een tand? Oei. En waar is die naartoe? In een doosje. Wauw, zeg, dan word jij al een grote meid. Hè? Wat gebeurt er nu met dat gat? Wat komt daar? Een grote mensen. Oh, grote mensen dan. Voor grote meisjes. Dat is juist. Zeg Julie, ons mama, heeft die een handtas? En wat zit er allemaal in die handtas? Weet je dat? Weet je het niet? En onze papa, rijdt die soms het gras af? Is er iets wat jij wilt vertellen? Wat wil jij graag vertellen? Oh nee, dat is niet erg. Ga je terug spelen, hè? Oké, dat is goed. Dag Julie. Goedemiddag, wie ben jij? Sander. Dag Sander, waarom moet jij nu zo lachen? Oei, het is precies leuk, hè? Waarom moet jij lachen? Daarom. Daarom. Zeg, wat heb ik nu vast in mijn handen? Kijk, waar praat ik nu door? Op een microfoon. Door een microfoon. Heb jij alles gezongen door een microfoon? Ja. Wil jij dat voor mij nog eens doen? Ja. Mag ik een liedje kiezen? Ja. Lang zal ze leven. Oké? Jij zingt door de microfoon, zoals echte zangers. Oké? Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de gloria. In de gloria. In de gloria. Hipper de pip hoera. Hipper de pip hoera. Hipper de pip hoera. Wauw, zeg, als ik jarig ben, kom ik jou een liedje laten zingen, denk ik. Zo mooi gezongen. Zeg, Sander, ken je mevrouw Ilse? Ja. Wat doet die eigenlijk? Die kiest de helpertjes uit. Die kiest de helpers uit. Juffrouw Ilse bedoel je dan? Maar op vrijdagmorgen komt hier ook altijd mevrouw Ilse. En wat doet mevrouw Ilse? Weet je wie mevrouw Ilse is? Ja. Wie is dat dan? Die is met wit haar. Die heeft witte haar en hoe ziet ze er nog uit? En die heeft een kleedje aan. Ah, zeg. En wat doet mevrouw Ilse eigenlijk? Die zingt ook met ons shoppingliedje mee. Zingt u al de liedjes mee met jullie? Shoppingsliedje. Met het scheppingsliedje. Wauw, zeg, dan wil ik dat ook wel eens horen zingen. Zeg, en als jij naar school komt, wat breng je dan allemaal mee? De boekentas. En wat zit er dan in jouw boekentas? De broodjes en de broodjes en de koeken. En welke koeken vind jij de lekkerste? Dierenkoeken. Welke? Dierenkoeken. Dierenkoeken. Zeg, maar ben je daar niet bang van, die dieren? Dat zijn maar koeken. Oei, het zijn maar koeken. En welke dieren vind jij het leukste? Een olifant. Een olifant. Heb je thuis een olifant? Waarom niet? Die spuiten water. Die spuiten water. Wauw.
hebben jullie thuis geen water? Jawel. En waar komt jullie water vandaan? De wasbak. Van de wasbak, dat is goed. Zeg, ik heb nu veel aan jou gevraagd, maar wil jij ook iets vertellen? Ja. Vertel het maar. Bij mijn huis, daar is een hond en 2 katten. Hoe hebben die een naam? Die vechten met elkaar. Oei, die vechten met elkaar. En wie kan er dan winnen? Wie kan er dan winnen? Die krabben. Oei, die krabben. Vind jij dat leuk? Nee. Nee, dat mogen ze eigenlijk niet doen, hè. Die katten die winnen. Oh, de 2 katten. Zijn de 2 katten sterker dan de hond? Ja, want de hond die heeft zeer sterke klauwen. De hond die moet nog sterke klauwen. Ah ja. En wat zegt de mama als de dieren vechten? Niks. Oei, mogen ze van mama vechten dan? Ja. Oké, en mag jij ook vechten van mama? Nee. Nee. Maar de paarden die laten ook grote drollen en olifanten lopen. Echt waar? Heb je dat al eens gezien? Ja. En waar heb je dat aan gezien? In de dierentuin. Wauw, heel goed. Zeg, dank u wel dat jij zo wou babbelen met ons. Dierentuin en in Bellewaarde. In Bellewaarde, wauw zeg. En wat had je daar nog allemaal gezien? Een leeuw. Wauw, en nog de andere dieren? Een giraf. Wow, zeg, je hebt daar goed rondgekeken, denk ik. En daar is ook een attractie van de theepotjes. Oei, en wat doen die theepotjes? Die draaien rond en die theepotjes die draaien meer rond. En moet jij daar dan gaan inzitten? Ja. Word je daar niet zat? Jawel. Want Arte die draait daar helemaal aan dat stuurtje en dan draait het theepotje heel snel. En vind je dat leuk? Ja, maar mama die moet bijna overgeven daarvan. Oei, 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 oei. Zeg, dank u wel voor het babbelen, hè. Tot de volgende keer. Ja, Anna? Dag Jana, zeg, je bent al zo groot. Hoe komt het? Omdat ik al 6 ben. Ben je al 6 jaar? Zijn hier nog veel kindjes van 6 jaar? Milo en Robbe en Elisa. Wauw, zeg, dat is wel goed, hè? Zeg, als jij jarig bent, wat gebeurt er dan allemaal? Dan feesten wij en dan krijg je cadeautjes en een vuurwerk. Wauw, zeg, en als je cadeautjes krijgt, wat zou jij graag in jouw cadeautje hebben? Ik kies graag stickers. Ja, en wat moet er dan op die sticker staan? Dan maak ik de pony. Wauw, wat maakt de pony, dat is wel leuk, hè? Zeg, en als je jarig bent, wat eten wij dan altijd? Een taart. En welke taart vind jij de allerlekkerste? Een wenstaart. Een wenstaart, dat ken ik niet. Kan je dat eens uitleggen? Dan is zo'n taart waar je kan eten en daar kan je een wens mee doen. En kan je een wens mee doen? En heb jij een wens? Ja. En wil jij die verklappen? Ja. Ik wil graag prinses worden. Wil jij graag een prinses worden? En wat heb je allemaal nodig om een prinses te worden? Een mooie jurk en een kroontje. Wauw, maar ik zie hier al precies een kroontje zitten. Dat is een diadeem. Ah, dat is nog geen echte kroon. Zeg, en als jij prinses wordt, dan ben je ook een beetje baas. Stel dat jij nu baas zou zijn van dit klasje. Wat zou jij dan allemaal doen of zeggen? Dan mogen de juffen zo graag misschien eens gaan spelen. Wauw, en dan nog? Dan mogen die kindjes overal gaan spelen. Wauw, zeg, ik denk dat jij wel een hele knappe prinses zou zijn. Echt waar. Zeg,
En prinsessen die hebben soms handtassen bij. Wat zou er in een handtas van een prinses zitten? Een kroontje. Dat is niet erg, dat is niet erg. Wil jij nog iets vertellen? Nee. Oké, dat is goed, dankjewel voor uw babbeltje. Tot de volgende keer. Goedemiddag, wie ben jij? Dag Sjoe, kijk eens naar mij. Wow, zeg, waar ben jij een mooie jongen? Zeg, ik ga eens iets vragen. Heb je een boekentas bij vandaag? Wat zit er allemaal in jouw boekentas? Wat bedoel je? Wordt die jammer opgegeten? Heb je al uw boterhammen opgegeten? Hoe flink zeg? Zeg, en wat zat er tussen jouw boterhammen? Hesp? Vind je hesp lekker? Ja. En wat vind je nog allemaal lekker? Twee dingen in een boterham en dan moet je dat zo in de oven steken en dan wordt dat warm en dan kan je dat eten. Zo eigenlijk een beetje een croque monsieur. Ja. Vind je dat lekker? Ja. En wat vind jij nog lekker? Een croque monsieurtje, dat is goed zeg. Zeg, en Jules, waar speel jij graag mee? Met de Playmobil thuis mee. Met de Playmobil. En wat doe je daar dan allemaal mee? Als op Playmobil spelen wij. Wauw zeg, en wat doe je er dan allemaal mee? Dan spelen wij ermee. Heel goed zeg. En wil jij ook graag buiten spelen? Ja, dat doen wij graag. En wat doe je dan allemaal? We pakken en in de zandbak schuppen. In de zandbak schuppen. Zeg, en wat maak je dan allemaal in de zandbak? Kijk eens naar mij.